avontuur. Wist u nog dat Bebulu juster zijn lippen zo saai vond, dat er meende dat er op avontuur mast? En dat het zijn Sipke zei dat het tocht dat omke Willem wil mij naar Amerika varen woer? Sipke vond het nogal een avontuur. Maar dags wienen ze te jaren naar omke Willem daarom. Wel, ja wees, Amerika. Prachtig land verzeld. Alles is daar wel 10 keer groter als je. De apen, de leeuwen, de toren, de flats. Ja, naar Amerika. Wat zou dat een groot avontuur wezen. Ja, omke. Zei Bebulu. Maar ik al om erheen te varen. Met de boot bedoel ik. Oh, dat zou echt een avontuur wezen. Willem! Ja, Willem! Ja, nou ja. Willemieten! Nee, noem maar weer een mooi bootje, jongens. Want ik geloof... Hier komen! Dat mooie sprut, de mooie doet de sprutjes Gerard. Hier komen! Ja, dat avanceert het niet vanzelfs. Sprutjes. Sprutjes. Hij liet Amerika zitten voor sprutjes. Oh, bah. Ja, dat valt mij ook al. Omke Willem was altijd wel op reis. Oh. Mismoedig gaat Bebulu in het gas zitten. Hoe maakt het nou met mijn avontuur? Zo beleef ik immers nooit wat. Emeleter. Wilst het goelen hem naaien stiet als het leidje. Maar Bebulu, de vrouw is immers vol van avonturen en mooie dingen. Waarom zocht hij net nee? Vindt Sipke. Maar het helpt niet. Bebulu bleef erbij. Hij had een ook griezelig saai bestaan. Oh. Wat is er gewoon als geen beestje begrijpt? Oh, wat een teleurstelling. Al die boeren. Het binnen maar zuurtjes hier. Ze zeggen haar zelfs het liefst. Correct. Het is vreselijk. Emelt Bebulu. Sipke zucht ze beide naai. Nou, dat ik wat. Die Bebulu. Hij zucht heel dan het meer naar wat er wol had. En als het het moon vol dwaasel? Oh. Maar wacht je. Ja. En vooral lekker sliepen.